Ja, het is Julian, zeg. Dan is... Dat is Julian. Het ziet er naar Julian uit vooral. Kijk, en dan was het dan kijken naar die... Ja, ja. Ja, Het is een gigantisch verschil. Ze hebben tijd nodig. En vrijwillig. Maar dat is waar. We hebben een uitjes geoefend. En we hebben er veel lang over gedaan, maar toch op het einde deed hij het goed. Een kindje. Dat is een geen kindje. Dat kindje aan de opwelling. Oppaatje. Ja, het is moe. Zit daar een kindje alleen op paadje? Dat is moe, bezig.